is een vraag van mevrouw Palme. Ja, dank u wel, voorzitter. En ook de minister heel erg veel dank voor deze hele bevlogen bewoordingen om het belang en het besef van de democratische rechtsstaat te onderschrijven. Ik denk dat we het daar allemaal ontzettend mee eens zijn, ook belang van onderwijs. Maar ik zou ook de brug willen maken naar het ambtenaarschap. Ja, want per 1 januari van dit jaar is er een nieuwe ambtseed waar ambtenaren natuurlijk aan moeten voldoen. Het zou zo fijn zijn wanneer ook dat gekoppeld zou kunnen worden met een opleiding over die democratische rechtsstaat. Wat is dat? Wat betekent dat? En welke rol heeft de ambtenaar daarin? Kijk, het wordt bijna pijnlijk nu, want het lijkt alsof u liever in debat zou zijn gegaan met collega Van Huffelen dan met mij. Want ook dit is in de portefeuille van collega Van Huffelen. Laat ik dit gewoon met haar ook even opnemen. Want daar is natuurlijk opleidingsaanbod. En er wordt ook rondom die ambtseed, dat is niet alleen maar de eet, er wordt van alles omheen ook georganiseerd. En wat u eigenlijk zegt, is besteed ook daar aandacht aan die democratische rechtsstaat, aan democratisch burgerschap en wat dat met zich meebrengt, ook voor ambtenaren. En het lijkt me wel een interessante gedachte, maar ik zal dat even met haar ook opnemen. Ja?